Het jaaroverzicht starten we bij het begin. Het begin van een jaar waarin Antwerpen een jaar lang de titel Europese jongerenhoofdstad mocht dragen. Op 4 maart werd in het Centraal Station het startschot gegeven voor dit feestjaar. ...2011 was voor mij toch het jaar van Antwerpen, Europese jongerenhoofdstad. Dat is zeer goed gelukt. Iedereen in de stad is daarbij betrokken geworden. Of de jongeren nu blank, chocomelk of zwart waren. Dus 2011 zal altijd de annalen ingaan als het jaar van de Antwerpen, Europese jongerenhoofdstad. Proficiat Antwerpen. 2011 was voor mij genomen algemeen een hoogtepunt. Maar om er dan toch één ding uit te nemen, waren voor mij de grote evenementen waarin dat we een heel diverse doelgroep konden bereiken, eigenlijk de hele stad konden bereiken, echt vooral een verdienste. Het was heel mooi om te zien dat we zowel jong en oud, maar ook qua achtergronden, afkomst en zo, een heel diverse groep hebben kunnen bereiken en ook op een goede manier hebben kunnen iets kunnen bieden. Maar 2011 was niet in heel Vlaanderen een feestjaar voor de jeugd. Aan onze Belgische kust werden harde acties tegen hangjongeren gepland. Met extra politiepatrouilles wilde de politie van de Westkust en Kortrijk overlast door rondhangende jongeren aan banden leggen. Zo zouden jongeren die rondhangen een VIP-behandeling krijgen van de politie. Klinkt toch ook niet zo erg? Niet als je weet dat het gaat om very irritating police. 2011 was voor jongeren die elkaar ontmoeten op de pleintjes en de straten wat een dubbel verhaal. Enerzijds kunnen we uiteraard niet buiten de zeer irritante politie aan de Westkust en hun initiatieven die ook gekopieerd worden door andere politiediensten. Maar anderzijds merken we dat voor elk negatiever initiatief dat in de lokale pers komt of in de nationale pers komt, ook een heel aantal, 2, 3, 4 positieve verhalen zijn die niet de pers bereiken. En die wel op een heel goede manier met rondhangende jongeren omgaan. En heel wat van die positieve verhalen bracht JaviTV het afgelopen jaar in beeld. Van de hiphoppers in het Gentse Keizerpark, over de gepassioneerde fotografen, guerrilla-acties en zo verder. Maar in 2011 was er ook deze blijde boodschap van onze minister Pascal Smit. Vandaag ben ik ook heel blij dat ik het plan kan voorstellen. Het is goedgekeurd door de Vlaamse regering. Op 25 februari stelde minister van Jeugd Pascal Smit het nieuwe jeugdbeleidsplan voor. Dit plan moet een startpunt worden voor inspraak en overleg met jongeren. Niet alleen de minister nam het woord, ook de jongeren zelf kwamen aan bod. Wel, in 2011 was natuurlijk de start van het laatste jeugdbeleidsplan 2011-2013 denk ik een heel belangrijk aspect voor het lokale jeugdbeleid. Voor lokale kinderen en jongeren wordt daar natuurlijk het lokale beleid steeds mee bepaald. Dus ik denk dat dat zeker een van de belangrijkste elementen was van 2011. En dat het op lokaal niveau niet overal even gemakkelijk was, bleek in Assen. Daar waren enkele lokale jeugdbewegingen en kinderopvanginitiatieven het mikpunt van woedende buurtbewoners, die het liever net iets stiller hadden. Er was een tijd dat spelen overal kon. Niemand zeurde, er was totaal geen protest. Dat is blijkbaar anders nu. Kinderen zorgen voor overlast en worden op hun speelplein weggepest. Niet alleen in Assen werd de decibelmeter bovengehaald. Vlaams minister van Cultuur Schouwvliegen kreeg heel wat tegenwind wanneer ze de nieuwe regelgeving rond de geluidsnormen bekend maakten. Mijn hoogtepunt van 2011 is dat we met formaat de muzieksector en de Vlaamse Jeugdraad erin geslaagd zijn minister Schouwvliegen stevig te counteren in het dossier geluidsnormen. En we hebben er kunnen voor zorgen dat jongeren in jeugdhuizen kunnen blijven verder fuiven en concerten organiseren. Met deze actie van formaat waren wij in elk geval zeer blij, want er staat heel wat talent op de Vlaamse podium. Zo gingen wij onder andere naar de voorrondes van Kunstbende, het Alles Kan Festival
en heel wat andere plaatsen waar jong talent zijn kans krijgt. Wat vinden jullie van het initiatief Alles Kan? Ja, wel tof eigenlijk. Zeker omdat we de kans hebben gekregen om hier te staan. Het was wel boeiend om zoiets te openen. Dus dat was wel geestig. JAVTV was in 2011 niet alleen in Vlaanderen actief. Ook het buitenland roemde voor onze vrijwilligers. Zo ging Thibaut naar Guatemala en hadden we vrijwilligers op de Wereldjongerendag in Madrid. God bless you. En zo komen onze helden aan bij Cuatro Vientos, waar ze een nacht zullen beleven die ze nooit zullen vergeten. Er gingen ook reporters op onderzoek in Denemarken, Griekenland, Nederland en Ierland. I feel very bad because they have this kind of fights with the policemen, and this is not very good for us. En het buitenland is niet alleen voor onze jongeren iets aantrekkelijks. Dat weten ze wel bij jullie. Als ik terugblik op 2011, dan kan ik er niet onderuit om vast te stellen dat er heel wat jongeren en ook jeugdorganisaties blijvend geïnteresseerd zijn in internationale samenwerking en internationale jongerenprojecten. We zien dat in de projecten die Youth in Action genereert, die bij JINT ingediend worden. We hebben dat dit jaar ook gezien op de Go Strange-beurs die in Antwerpen massaal veel belangstelling heeft gelokt. Antwerpen was in 2011 de place to be. Voor elk groot jongerenevenement moest je afzakken naar de Europese jongerenhoofdstad. Ook Let's, het verkiezingsdebat van de Vlaamse Jeugdraad, werd gehouden in het Centraal Station van Antwerpen. Het hoogtepunt voor de Vlaamse Jeugdraad in 2011 was uiteraard het Klitscongres. Als je het aan mij vraagt, was Klits inhoudelijk de meest pittige versie ooit. Hè? Ik durf ook zeggen dat we misschien de meest pittige algemene vergadering ooit hebben verkozen. Er zit één brok motivatie klaar die zich in 2012 en verder op een heel actieve manier wil laten horen. Ik sta voor empowerment. En empowerment betekent letterlijk vertaald bekrachting. Kracht geven aan de jongeren in de Vlaamse maatschappij. Dat was 2011 in een notendop, maar hoe kijken onze vrienden uit het jeugdwerk naar 2012? Dossiermatig in 2012 is uiteraard het jongerenpact heel belangrijk. Daar gaat de Vlaamse regering, Vlaams parlement, met de sociaal-economische sectoren en alle sectoren en met jongeren een pact afsluiten voor de komende 10, 15 jaar, waarin we willen aangeven wat de overheden moeten doen om jongeren ruimte te geven om jong te zijn en vooral ook ruimte te geven om een eigen toekomst mee te bepalen. Dus het jongerenpact zal in 2012 een heel belangrijk dossier zijn. Voor mij was 2011 het jaar van de heropleving van de participatie. Wij als jeugdraad hebben in onze activiteiten en de klits in het bijzonder gemerkt dat de nood van jonge mensen om te discussiëren, hun stem te laten horen over brede maatschappelijke thema's, nog nooit zo groot is geweest. In 2012 is dat een uitdaging voor ons, voor de jeugdsector, voor de nieuwe fusieorganisatie en uiteraard ook voor het beleid. Als het dan gaat over 2012, wat daar voor mij belangrijk is, dan gaat dat enerzijds over die diversiteit. We moeten daar verder op blijven inzetten. Dat is een uitdaging voor onze stad. En we hebben daar met Europese Jongerenhoofdstad sterk op ingezet. En we moeten daar vooral blijven krachtig op inzetten. En ten tweede, samenwerken. In het kader van Europese Jongerenhoofdstad hebben we heel veel samenwerkingen opgezet. Niet alleen binnen het jeugdbeleid, maar echt over de grenzen heen. En dat moeten we vooral blijven realiseren. Zowel binnen de stad als ook de Europese samenwerking. De uitdaging voor de jeugdhuissector in 2012 wordt het vieren van 50 jaar jeugdhuiswerk. We voeren een campagne onder de klinkende naam Don't Hype. We zetten een festival op met jongeren uit jeugdhuizen in de Vooruit in Gent. Op 17 november en op 16 november vieren we ter plaatse een gigantisch feest in elk jeugdhuis, in elk dorp in Vlaanderen. 2011 was jammer genoeg ook het jaar waarin jongeren steeds meer in termen van overlast werden gedefinieerd. De grote uitdaging voor 2012 ligt er dan ook in om hier een gepast antwoord op te formuleren. Zeer belangrijk zal zijn om de gemeentelijke administratieve sancties niet verlaagd te zien van 16 naar 14 of naar 12 jaar, maar om een meer positief klimaat rond jongeren in de samenleving te creëren.
Ook voor mij persoonlijk wordt 2012 een jaar vol uitdagingen, omdat ik na bijna 20 jaar op VVJ gewerkt te hebben, de VVJ en dus ook meteen de jeugdsector zal verlaten. Ik laat jullie nog even in spanning wat dan die nieuwe uitdaging zal worden. Jullie zullen daar zeer binnenkort meer over horen, maar dus nog even wachten.